Dit is jouw zitten? Ja, wij zo'n familie, ik zo'n familie waren mee, maar dat is bij belangrijk. En dan moet dan maar een snijkje hebben. Of nee? Nou? En dan krijgen we dadelijk de toneelstukjes. Wat Ja, verwacht je ervan? Nou, daar verwacht ik wel mooie stukjes van. Jawel. Jawel. Nee, dat is hartstikke leuk. En ik bedoel, ik zou zelf maar ze oefenen niet op mannen en jongens en dan ken ik niet. Ik zit mannen en jongens, dat moet ik in de schepen gaan. Nou, wat van je van binnen, dat is dus de culturele avond. Er zit een jury hier voor ons. Ze zijn al bij de stritten langs geweest, die hadden al een oordeel maken van de stritversiering. Dus dat weer wel een, rete spannend natuurlijk. Maar ja, we zitten hier ook voor de culturele avond. Nou, alles is kort is weer maar het thema, dus daar kun je alles verwachten. Alles kun je verwachten en dat is hartstikke maar de culturele avond. Goedenavond. En Dion straks. We beginnen met het laatste nieuws uit Groningen, waar zojuist een heftige aardbeving is geweest met een kracht van 10 op de schaal van Richter. Wat is uw naam, meneer? Zeer Dijkstra. Zeer Dijkstra. Ik mag nog even jouw voor- en achternaam weten. Zeer Dijkstra. En kunt u mij vertellen, Zeer Dijkstra, waar u was op het moment van de aardbeving? Hij wist nog net goed op heerste niet, joh. Dan wist hij niet van scheren. Zo, wat een mooie zak. Kan ik daar even op blazen? Wist wel vaker, maar stond er wel even een blad. Maar ik heb nog wel een oorzakje, dat is ook wel even een blad. Nou, dit had hem maar even share. Oh, dat hoor je net, net voor die camera. Nee, Leon. Goed, laten we kijken wat hier nog meer gaande is op Volschade Beach. Holy moly! Zo, wat hebben wij vandaag gekke dingen meegemaakt in de schade. Ongelooflijk. Maar goed, zoals jullie kunnen zien was het in de Schots en Schevenboel. En vanuit Volschade wens ik jullie nog een hele fijne avond. Tot ziens. Dan zeggen wij jou wel en net in dit toneelstuk. Ja, ik zit me er helemaal in. Wat is uw naam, meneer? Zeer Dijkstra. Zeer Dijkstra. Ja, ik zit me er helemaal in. Maar ik kom nou, ik zie hetzelfde. Ja, wat mooi maar die kerel. Dat is het Zeer Dijkstra net. Dit is de echte Zeer Dijkstra. De man die in het schip handelt, dus ja. Ja, ze kan bij mij wel komen. En waar hebben je dan? Nou, ze nemen mij uit Zeer Dijkstra, ik ben Zeer Dijkstra. Hij had een mooi spelen.